Welcome back to our channel. In today's video, we take you back to October 2012, when Pipa visited the renowned pigeon fancier, Hugo Botenbourg. This visit gave a unique glimpse into the world of a true master in pigeon racing. Let's explore what made this visit so special. Hugo Botenbourg is a legendary name in pigeon racing, known for breeding top-quality birds with outstanding pedigrees. During the Pipa visit in 2012, viewers had the chance to see firsthand the incredible care and expertise that go into maintaining a champion loft. Hugo's pigeons have consistently dominated the sport, and this visit highlighted the passion and dedication behind his success. If you enjoyed this video, please give it a thumbs up, leave a comment, and don't forget to subscribe for more racing pigeon content. Stay tuned for more visits, insights, and stories from the world of top racing pigeons. Hallo, ik ben Hugo Botenbourg van de combinatie Botenbourg van de Merwe. Ik speel samen met mevrouw Anita, dochter van Piet van de Merwe. We zijn hier op uitnodiging van Pipa ten aanleiding van deze veiling. Samen met Thomas laat ik jullie straks enkele van mijn topduiven zien. Hugo, we zien hier enkele foto's van toen je jong was. Kan je wat de achtergrond geven hoe je met de duiven begonnen bent? Ja, via mijn vader natuurlijk. Die had duiven en ik ben altijd al gek geweest van duiven. Ik was hier 11, 12 jaar en met deze duif, die witkop, die was van 1967, hetzelfde jaar als ik geboren was. Die duif kwam ook het voer uit mijn mond eten. Ik zat altijd bij die duiven. Ik dacht in duiven. En nog steeds. En ja, het resultaat, 30 jaar later, jullie zijn hier met z'n allen en voor een filmpje. En, ja, samen met Pipa die nieuwe witbuik gekocht. Barcelona winnaar van dit jaar. Er zit 30 jaar tussen. 30 jaar en 30 jaar duif. Nou ja, dit is de nieuwe witbuik. Barcelona winnaar van dit jaar. Prachtige doffer. Die heb ik samen met Pipa gekocht. Ik zag die duif, ik was er gelijk, weg van. Ik dacht, die moet naar Clas Waal. Het is de zoontje van de nieuwe witbuik. Mooi opgekomen jong. Staat ook in de veiling. En het is de eerste jong wat ik gekweekt heb dan uit die nieuwe witbuik. Toen stond gekoppeld aan een kleindochter van de witbuik van onszelf. De Narbonne. De eerste nationaal Narbonne en volgt de tweede internationaal. Ik heb deze duif aangekocht. Ik zag hem in de krant staan. Prachtig doffer. Ik was er meteen verliefd op. Ik had die man gebeld. En het interessante van deze duif was ook, zowel de vader als de moeder was een halve Botenbourg duif. De witbuik zit aan beide. Dus ik dacht, die ga ik kopen. Dit is Sissi. Ze won zelf de zesde nationaal Montauban. En samen met de Narbonne zijn ze de ouders van de miskouwer, de eerste nationaalkouwer van vorig jaar. Dit is de bonte Narbonne. Een van mijn betere duiven op dit moment. Hele sterke duif. Won kopprijs op Narbonne en op Barcelona. Hij won samen met zijn devin, de Maya, de Barcelona Masters, internationaal. Dat betekent de eerste en tweede getekende. Wie het eerste zijn eerste en tweede getekende duif heb op Barcelona. Ik wou ooit altijd nog een keer een duif volzetten, internationaal. Mijn schoonvader zei, zetten er twee vol. De Maya en de Bonte Narbonne. Ze gingen naar Barcelona en ja, ze bij elkaar hadden ze bijna 15.000 euro gewonnen. Dit zijn de twee kinderen van het Barcelona koppel. De kinderen die op dit moment in de veiling staan.
de 05 en de 06. Dit is de Devin, sprekend de moeder, net zacht van pluim, niet te groot, pinte kopje. Ik vind het zelf een hele mooie. Dit is het broertje, dus de zoon. Hij lijkt sprekend op zijn vader. Een beetje een grovere bouw, maar wel mooi zacht van pluim. Dit is de vader van de Ponte Narbonne. Voor een van mijn nieuwe topkwekers. Er hebben al 5-6 kinderen in de eerste 100 nationaal gelopen van deze. Het is een hele zware ingeteelde witbuik. Maar ik vind het is heel goed gebouwd. Mooi zacht. Dit wordt mijn nieuwe kweker. Mijn nieuwe topkweker. Nou, Thomas, hier zit de kweekduiven. Die zitten nu gescheiden. Er zitten nog wat late jongen tussen. En daar verderop heb ik die 27 jongen zitten voor de veiling. Ja. Allemaal getest op DNA. Kweeklaar. Kweeklaar, geboren in december, januari. Ja, super. Dus ze zijn klaar voor het werk. Hello, here I introduce the new star in our breeding loft. It's the Saint Vincent Queen. She's raised by Sebastian and Hugo Cazar, and she won this year number 4 national Saint Vincent, and also 2 years before she won number 7 national Saint Vincent. She is bred here in my breeding loft, and I gave her when she was a youngster to Sebastian and Hugo Cazar. And she's a full sister of Blue Ace, our first national ace pitch in the extreme long distance. It's a very nice hen. I like her very much. Thank you, Hugo and Sebastian Cazar. Hello. Today was the final race in the Victoria Falls in Zimbabwe, and we have 13 pigeons in the final, and now we have 9 pigeons in the top 300, and all 9 are grandchildren of the new laureate. So I'm very, very happy for today, and I saw also the 9 super ace pigeon is also a grandchild of new laureate.